Is opgepakt in verband met de moord op Mike Venema. Dat is een moord die veel aandacht heeft gekregen de afgelopen tijd. Mike Venema, zijn lichaam werd aangetroffen in 2019. Zijn lichaam was toen in een pick-up die in het water terecht was gekomen bij Shoot. De politie gaat uit van een misdrijf en eerder deze week werd al een 26-jarige vrouw in Rotterdam aangehouden. Zij zit nog steeds vast. Nu gaat het om een 24-jarige vrouw uit Zwijndrecht. Aangezien Mike Venema in 2018 is verdwenen, gaat het dus om twee personen die ten tijde van de verdwijning van Mike Venema 18 en 20 jaar waren. Volgens de politie in Nederland is de aanhouding het resultaat van een langdurig onderzoek in nauwe samenwerking met de politie van Curaçao. Het onderzoek is nog op dit moment in volle gang en meerdere aanhoudingen in deze zaak worden niet uitgesloten. De Fondation Peter R. de Vries heeft in verband met deze zaak eerder €100.000 voor de gouden tip uitgeloofd.